Deze looit in de winkel en is de risping dus goed terugkwam. Maar ikkerbouwers gaan nooit door al die groentes die nou nog in de groen zitten. Want door het weer te waar kunnen ze er net aankomen. En dat betekent dat de komende tijd de groentes alleen nog maar duurder worden. Spinazie is natuurlijk bijna niet aanwezig. Hè. Dat is een van de grote problemen door het natte weer. Maar voor mij betreft is de groente nog redelijk aan de goede kant. Ja, het was dus allemaal in de aanbieding. Alles groente en fruit wat ik heb gekocht. Kisten vol met broccoliplantjes op de plaats van bouwboer Halverda van Jussens. Gewoon waar hier de helft van de planten al in de groen zitten matten. Maar het is te wierd om de plant in de groen te doen. Deze ben bijvoorbeeld van 3 juni. In de 3 juni inmaten. Dus ja, dan ben 14 dagen alleen in die dingen erin zetten maten. En dat betekent dat het shitjen en de risping heel iets meer uitgesteld wordt. De ikkerbouw hoopt het op droeg waar. We kunnen gewoon maar de trekken, dat doet het langer net. Ja, je kan wel rieden, maar dan wordt het niks. Je maakt het goede moment uitzieken en die ben er net. Dus vandaar schoot het op. Land- en tuinbouworganisatie LTO had nooit hoe de ikkerbouw. Benamen in parten van Limburg en in de Achterhoek is de risping nu al misleren. Oh, zo nat is het klaar. Maar als er te veel water komt en het staat bijvoorbeeld 24 uur onder water, dan verrotten de poorters. En waar we het meeste nood over hebben is Phytophthora, dat is de eerappelziekte, dat is een skimmelziekte, hoe we die beheersen kunnen. Want dan moest wel rijken in het veld om daar een middel over te spuiten. Nou, dat is best lastig op dit moment. Maar geen spinazie de komende weken voor u? Nee. Want normaal gesproken dan gebruiken we wel vaker spinazie. Niet te vaak hoor, want dat is ook niet zo goed voor je. Maar af en toe spinazie is prima.